In deze film tonen we u hoe makkelijk het is om met Inkscape een logo te maken uitgaande van een foto. Het programma zelf kan je gratis downloaden van www.inkscape.org. Na het downloaden en installeren van het programma doen we eerst enkele instellingen. In het File menu selecteren we Inkscape Preferences. Daar vinden we een rubriek Scrolling. Vink deze twee keuzes aan. Op die manier zorgen we ervoor dat we de tekening kunnen verslepen met de linkermuistoets ingedrukt terwijl we op de spatiebalk van het klavier drukken. De andere instelling zorgt ervoor dat we kunnen in- en uitzoomen met het muiswieltje. In het File menu selecteren we nu Import. We kiezen een foto waarmee we een logo gaan maken. We verslepen de foto naar het midden van het scherm met de linkse muistoets en de spatiebalk van het klavier ingedrukt. In het Path menu selecteren we Trace Bitmap. Er opent zich een scherm met instellingen van de tracer. Die gaat ervoor zorgen dat de omtrekken van de letters worden opgespoord in de foto. We gaan dit doen op basis van de helderheid. De grenswaarde kunnen we hier instellen. Om te kijken wat de tracer vindt, drukken we op de knop Update. We merken dat hij witte letters vindt op een zwarte achtergrond. Omdat wij nu juist het omgekeerde willen, geven wij aan dat hij het beeld moet inverteren. Daarna drukken we opnieuw op Update. Als het dat is wat we wensen, drukken we op OK. En kijk, de uitgesneden letters worden in het zwart over de foto gelegd. Met het muiswieltje zoomen we in op de tekening. We merken nu dat in de originele foto de gekende trapvorming aan de randen zeer duidelijk zichtbaar is. Bij de uitgesneden vectortekening is het helemaal niet het geval. U kan die uitvergroten tot in het oneindige, zonder dat er een vervorming optreedt aan de randen. We schuiven nu de vectortekening en de foto van elkaar. Omdat we een schaduw achter de uitgesneden tekst willen zetten, maken we eerst een kopie. Dat gebeurt via het menu Edit. Daar selecteren we Duplicate. Hierdoor verschijnt er een tweede tekst naast de oorspronkelijke. Die geven we een kleurtje door onderaan in de kleurenbalk het rood aan te klikken. Dan selecteren we de zwarte tekst waarmee we de schaduw gaan maken. Omdat de schaduw wat trubbel moet worden, klikken we onderaan op het vakje Fill. Er opent zich dan een nieuw menu. Daar stellen we de onscherpte, ook blur genaamd, in op 2. En je merkt meteen het resultaat in de tekening. Nu nog even met de Page Up of de Page Down toetsen de schaduw naar de achtergrond verhuizen, zodat hij onder de rode tekst ligt. Rest ons nu alleen nog het logo te exporteren voor gebruik in Edius. Inkscape exporteert standaard in transparant PNG-formaat. Dat wil zeggen dat enkel de rode letters in hun zwarte schaduw worden weggeschreven. De achtergrond dus niet. Het PNG-bestand kan rechtstreeks in de tijdlijn worden gebruikt. Hierna kan je op het logo alle bewerkingen uitvoeren, vergroten, verkleinen,
Je kan het ook in het openstaande tekstvak van QuickTitler slepen. Daarvoor moet je wel de map met het PNG-bestand eerst openen, dan minimaliseren en daarna EDIUS opstarten. Je kan dan door een klik op het icoontje in de taakbalk vanuit QuickTitler de map met het PNG-bestand oproepen en het in het tekstvak slepen. Hierna kan je op het logo alle bewerkingen uitvoeren die je ook op gewone titels kan doen. Draaien, vergroten, verkleinen, schaduwen opzetten, gewoon alles.